Dit item voor Doesburg TV is mede mogelijk gemaakt door autobedrijf Ronald in Dieren. Uw adres voor reparatie en onderhoud. Bijna zo. Ja. Ja, iedereen weet het dat vandaag de laatste dag is om via Dendert en Sabrine afscheid te nemen. Afscheid nemen, dat is natuurlijk doodzo leuk, dat weet iedereen. Ik stel even voor wie ik ben. Sommige, de meeste van jullie kennen me wel. Ik ben Louis Winterings en ik woon hier al sinds 3,5 jaar. Ik moet zeggen, het was altijd hartstikke leuk geweest met hun. Het eten was lekker en alles ging goed. De meeste mensen waren altijd zeer over tevreden. Maar op een gegeven moment kwam een keer een bericht binnen dat het afgelopen werd. De mensen, daar gingen we met z'n allen van naar buiten. Keer op keer heb ik met Dennis erover gehad hoe dat precies zat. Hij heeft me dat verteld, de situatie. En misschien was er altijd nog een beetje hoop. Ja, dat hopen we allemaal natuurlijk. Maar van de ene kwam het andere. Het ging niet door. De gemeente heeft dat zelfs aangegeven. Het is definitief gevallen. Dus met andere woorden, de doek is gevallen. Het was in feite niets meer aan te doen. Zeer jammer, maar helaas. Wat ik dan vertellen wil, zijn dat mensen, nou die hebben wel ontzettend moeten mee. Ik zal een paar namen noemen. Mevrouw Kerkzaam. Onder andere mevrouw Meurkes en er zijn er nog wat. Die mensen die hebben ontzettend moeten mee. Daar heb ik ook alle respect mee. Maar helaas, het is niet anders. Laten we in ieder geval nog de laatste dag nog een beetje leuks van maken. Een leuke middag althans. Ik wil namens hun beiden en de familie nog overal nog voor bedanken wat ze voor ons hebben gedaan. En dat was het. En het weer, prof. Merendeel van die afgelopen jaren zijn Dennis en Sabrina actief geweest. Niet alleen in het verzorgen van de maaltijd, maar volgens mij komt daar veel meer bij kijken. Komt dat gezamenlijk eten, gezamenlijk activiteiten doen, zorg voor elkaar. Iemand is er niet en er wordt even gekeken van waar is mevrouw en waarom is ze niet aanwezig. Dus ook hele sociale controle hoort daarbij. En volgens mij is dat nog belangrijker dan alleen al die warme maaltijd. Het is een soort binding, een groepsgevoel wat je met elkaar hebt. En niet weggestopt zijn ergens, maar gewoon met elkaar leven en met elkaar eten. En volgens mij is er niet wat zoveel bindt als wat voeding doet. Het is een van de eerste levensbehoeften, maar daarnaast is ook liefde en geborgenheid. En volgens mij hebben ze daar ook heel erg veel voor gezorgd. Met z'n vieren. Dus ik wil iedereen heel erg bedanken. Ik ga gewoon vooraan beginnen. Louise. Ik vind ze leuk hoor, dit. Heel erg bedankt. Ben je klaar hoor? Uit nog wel. Kom op. Even kijken of die grote knuffelbeer dan is. Tenniscoat, je bent uitgekookt, begrijp ik. We zijn helemaal uitgekookt. Ja, letterlijk of figuurlijk? Figuurlijk. Ja, figuurlijk. Uiteindelijk blijven we iedere dag natuurlijk nog een potje koken voor het gezin. Ja. Maar het is voor hier in het grote huis is het gestopt. Ja. Jammer maar helaas.
Gelukkig gaan de maaltijden wel door. Oké, okay, er is een nieuwe cateraar gekozen, heb ik begrepen. Ik heb begrepen uit de wandelgangen dat er een nieuwe cateraar is gekomen die het eten warm aanlevert. Ja. En de dagelijkse mensen van een warme maaltijd voorziet. Waarbij ze de keuken niet gebruiken, het is puur echt het warme aanleveren. Ja. Dus het hele sociale aspect, het signaleren of mensen er wel of niet zijn, en het aandacht geven, dat zal een stuk minder worden. Ja. Nou, dat is een bewuste keuze geweest. Ja. Het is jammer, maar we kunnen terugkijken op bijna 4 hele mooie jaren. Hartverwarmende reacties nu ook. Dus we gaan hier met een heel goed gevoel weg. En in de wetenschap hebben we alles gedaan in wat we konden. Ja. Hey, heb je enig idee hoeveel maaltijden je afgelopen jaren hebt weggestouwd? Ik durf het niet te zeggen, maar het zijn er heel erg veel. Ja. En dat allemaal voor een belachelijke prijs van, wat was het? €6. €6. En dan... ook die prijs is nu omhoog gegaan, ietsje maar. Nee, dat moet haast ook wel, want cateraar die moet er ook aan verdienen natuurlijk. Precies, we hebben gedaan wat we konden en mensen zijn tevreden. Ja. Dat zie je ook aan de opkomst en de hartverwarmende reacties. Gisteravond al, vandaag weer. Ja. En wat dat betreft staan we hier wel een beetje met buikpijn hoor, want je sluit wat af. Ja. En wat ga je zelf doen nou? Ik blijf bij Cambio. Ja. Ik ga in Deventer aan de slag met het clean team, waar we gaan de stad schoonhouden. En 3 dagen bij de techniekfabriek, waarbij we geen afval meer hebben, maar grondstoffen. Oké, perfect, hartstikke goed. En nu in de afscheidsreceptie? Ja. Iedereen heeft de afscheid van je? Ja. Dat doet toch wel even pijn, maar toch wel blij dat het blij dat ze allemaal bij je komen, of niet? In korte tijd ben ik enorm veel van Doesburg gaan houden. Dus ik zal heel veel mensen komen in de stad tegen. We zullen hier nog eens een keer binnenlopen. Het is niet het einde van Doesburg. Nee. Het is het einde van het maaltijd in het Groothuis koken. Ja, helaas. Dankjewel. Dankjewel. Ja. En succes. Dankjewel. Dit item voor Doesburg TV is mede mogelijk gemaakt door autobedrijf Ronald in Dieren. Ook iets te vervoeren? Vraag de onze scherpe huurprijzen.